Ja, lieve, we zijn live op locatie vandaag. Hey! Lakken! Het is echt een mega feest vandaag. En we staan hier, Jules door even lachen man. We zijn vandaag met alternatief shirtfeest, zal ik even laten zien. Wat heb je vorig jaar afgeschoten? En toen werd je 3,5 weken. Het is precisiewerk. Precisie, want we zijn dus nu aan het kijken samen naar wie. Ik zal even de camera opnemen. Wie er wie gevochten wordt. Dat laatste Kijk, de zin die hebben door dat ze erop komen. Op de laatste, ja wat is het? 3 vierkante kubieke centimeter. Het gaat van millimeter. Er zijn er favoriete bieren in de groep. Ja, ik zet Siem. Siem is de nieuwe drummer. Ja. Dat gaat goed zingen. Let op. Hey, Siem, nu is deze, ja? Terwijl we het erover hebben, is hier de koning. Skip is er weer geworden. Maar dit is dus met ellende. Wil doen we zich shotten van aanslag zetten? Ja, die hebben nog een koning. Maar nu hebben we dus een wit probleem, want de bus is kapot. Ja, die bus is kapot, toch? De dulpelmerk hebben het laatste geschoten. Ja, maar wacht even, ik dacht dat wat het laatste shit als de bus kapot is gewonnen. Ja, eigenlijk kennen jullie niet. Nou, maar ik ken hem, maar. De volgende wordt echt af. Volg hem maar af. En in dit... we zijn ongeveer 3 kwartier bezig nu, hè? Bino, ja. Bino. En het is echt alsof er nog helemaal niks gebeurd is. Ja, maar het is echt door een piep door de boven. Als piep is ook nog in de deur voor mij. Dat weet je echt niet, wat er gaat gebeuren. Ja goed, we wachten op de reservebus. Daar komt de reservebus. Zijn er favorieten voor de koning vandaag? Mark zeker, het is gelijk wel, alsof ze geen winnen. Je bent dus maar zo, met zo'n date, wordt gezegd, we hebben nu een cape gekregen bij de oude prinsen. Dat we de koning immer dragen. En die hebben mij ook getipt als koning bij de oude prinsen, dus ja, we moeten dat doormaken. Ik weet niet. We gaan het zien.